thema wat mij hart geleid heeft, als ik vind dat in Matthäus 18, en dat heeft met de vergebung te doen. En ik kan zijn, wanneer verschillende leiders hier opkomen doen, maar ik denk, mag ik allemaal de zelfde woord hebben, die komen allemaal uit. Dat is wat we losloten doen, dingen te zien staat niet zo. En ik wil met aanvangen met een paar gedanken hier van Matthäus 18. En weet je, wanneer ik aan deze vers denk, nou, Jezus leert zijn jongen te beten. En dan, voor mij, dan komt wat zij gefährlich weer. Weet je, hij zegt hier, dat ons vergeven zoals we dem nächsten vergeven doen. En weet je waarom het zo gefährlich is? Als ik dan aanchecken daar is, wat wanneer ik mij wil niet te vergeven? Wat wanneer ik dat behouden wil? Ein schrijver zei mal, dat dit weer een beetje van wie jaft dronken, wat nächste zal sterven. Maar je schafft gleich. Maar jaft, dat vraagt dem ganzen mens op. En wat ik hier aan denken, dat deze week, ik met je das thema denken, dat ik mij danken wie is dit, waar ik vergeven geworden zie, maar waar ik vergeven kan. Dat is een proces, waar je maar durchkomt en je kan leren daarvan, waar je maar met betoning, niet zo, dat is hier nog wel zo leicht. Wat je, we kunnen zeggen, leicht, dat is maar vergeven en laat het maar gaan. Maar wat je wat mij moet klaar worden is, wat voor een mens is, daar is zo'n schwierigheden durchgegaan, vielleicht van 10 op aan, wo so missbraucht ist, verzielt ist, dumm gesagt ist, und so Dinge. Weißt du, was ein Mensch muss Glück auf sein, und da holt ihm das mal zu Gott und lässt es mal gehen. Weißt du was, das ist viel leichter für uns zu sein, weil wir niemals belebt haben. Aber weißt du was, hier ist es wo in Morgen, in Früh, in Jugend, wo Jesus Christus auf angenommen, das ist ein bisschen ein anderes Bild. Weißt du, ich treffe noch mal hier noch Menschen, die sagen bloß, ich kann nicht vergeben, das schafft bloß gar nicht. Ik heb gezegd, dat niet. Kijk maar, voor mij is het dat eerste ding, waar we oprecht naar God komen en zeggen, Herr, mij valt dat zo zwaar. Weet je wat, en Christus, je begeven dat als hij, Herr, ik wil. Ik wil. Weet je, en dat is het moment, waar de Heilige Geest kan ons leven aanvangen te arbeiden. Weet je, zolang we zeggen, ik kan niet, ik verstoor het niet, ik weet nog niet zo gereed zie, wel dan komt wat deze weer, wat Jezus zei, wanneer ik niet vergeven doe, wordt mijn hemelse Vader mij ook niet vergeven. En Jezus heeft hier met mij bijspelers al dat. Maar weet je, voor mij zijn dat we daar, die kan we bloos niet leicht nemen, because de straf waarop dat liggen, dat wanneer ik niet vergeven kan. En ik geloof zo dit, kijk maar, wanneer ik eerst nog verstaan kan, wat God gedaan heeft voor mij in mijn leven, wat hij mij alles vergeven heeft, bloos met vrouw, mijn hart aangeven, hij heeft mij alles vergeven, dan is mij wel, waarom kan ik dem nächsten niet te goed houden? Wat is dat? En ik wil van sommige van die dingen een beetje doorgaan van deze overs en met die danken geven. Van z'n allen. Dit redt hier veel dollar te mij als te junt. En ik wil gewoon, je zal me verstaan, ik doe verpredigen. Ik wil correct goed leren wat is God zijn woord en wat kan we vergeven. En ik zeg, wanneer we vergeven zijn, God kan winnen ons wat doen. Ik heb hier een paar vrouwen opgesteld, dat ik dat uitleven wat ik van reden doe. Zo, en ik als een Christ zei, dat u vergeven, dat ik vergeven. Kan ik dat beleven? Weet ik wat vergeving is? En wat je een vrouw had ik hier, zie ik een mens wat vergeven kan? Zie ik zo nou? Maar dan zie ik zo nou wat alles vasthoudt en ik kan bloos niet van die dingen loslaten. Want Jan heeft zoveel meer aan mij gedaan als ik dem gedaan heb. Weet je, hier wat we wat doorkomen, wat is God zijn wil? Weet je, wanneer ik aan zin denken, dan kan je best een paar bijspel, een paar gedanken hier op te doen. En dat is voor wie alle in onze wereld, hier in de wereld, aangekomen zijn, met een gewassen wat al vol zin is. Dat hebben we van Adam met gekregen. Dat is voor dat rebellische aankomt, dat onvergebung, dat bitterness en zo'n dingen. So hier heb ik best een bijspel, man, hier in het zinnenleven, dat reicht hij dan. En wat we doen is, we draaien in de zin bloos van een dag naar de nächsten aan. Wat je een man, een persoon wat ik zei, dat een zeer zwaar het leven heeft, is dan wat in gisteren leven dat, wat gisteren alles passiert is. We hebben niet met de dingen geschaft, en die heeft het van deel aan geslapen, van deel schaf ik wel met dingen. Weet je, wanneer ik van deel niet met de dingen opbeden wil, op de weg zit verholen is God van mij wel, dat je voor als ik breng dat in morgen aan, want God ons een dag geven dat, dan heb ik best nog interesse bij. So dat meint, wat ik van deel niet vergeven kan, ik wil morgen. Want je bent een persoon die ändert zijn leven gleich, die kan gleich. Zijn wat in gisteren en morgen leven, dat ändert niet in zijn leven, because ik wil immer. Ik zei dus dit, ik heb een dag, waar God zijn genoeg wat alle aan. Okay? We hebben klaar aan, dat kan zijn, wat mijn leven ophielt, dat Jezus terugkomt, dat. Maar die dag wordt zich dat uitwijzen, krijg je weer wat Jezus zegt,
Ik word die vergeven, zoals die dem nächsten is. En ik vind dat deze vers hier, weer is interessant, wat Petrus Jezus maar eenmaal vragen. Hij zegt, Jezus, hoe ver zal ik mijn broeder vergeven? Dan vraagt hij 7 maal. En weet je, ik had het beeld hier, Petrus, dat is ik really broer. 7 maal. En weet je wat bij de Juden, ik zou dit moeten weten. En weet je, bij de Juden weer 3 maal, dan weer het vorig. En weet je wat Petrus zegt, 7 maal, even dubbeld. En weet je wat Jezus dan zegt, niet 7 maal, hij zegt 70 maal 7, dat is 490 maal. Want die broeder, ja, dat meint ohne moed. Hij zegt niet maal vrouw. Kijk maar, wat Jezus hier zei, dat een kind God is, dat is ohne moed wat u dat doet. Je hebt geen vrijheid niet te zijn, want mens die vrouw nou. En die heeft die wat wij hier doen, die opgave is, die mens te vergeven. En weet je, dat heeft met je feeling te doen. Ik had Karsten time met hem en hij zei, ik vuil me bloos niet te vergeven. Ik zei, dat was je kwijt. Ik zei, dat was leer, dat wat niet passiert. Maar mijn vrouw is voor die, wist u, dus God zei, dat best u veilig, jou te zijn, jou her ik wel. Weet je wat, dan vangen die veel nog. Dan loopt man eenmaal veel van zeggen, Gott over die zaak. Niet de moment. Because ons God, weet je, ik kijk in het Oude Testament, Jeremia 17 vers 9, een Engels en Duits zegt, hij zegt, dat we hebben een zeer bij het hingerichtet hoort. Dat is wat God zei van ons God. Weet je wat, we worden onszelf uitbeteren, we worden onszelf jou zijn. Want wie met wordt gepleegd zijn, we zeggen, nou, maar jeder einer wordt nog mal daar. Weet je wat, dat hingerichtet hoort, dat wil never be given. En weet je wat, dat hingerichtet hoort, wat we hebben ons, dat de Bijbel naam dat vlees, dat vangt aan aan te gaan, wie ons leven Jezus overgeeft hebben, dan schaft het in ons. Dat vlees zei, dem best u niet schuldig te vergeven. Want die mensen bloß wisten, wer mijn vrouw weer, dan worden die mijn ziet zijn. Kijk maar, dat is het vlees waar we het zijn. En dan zegt hij, yes, God is wat ons, check hem aan. Ik had die gezegd, die zoals die vrij goed zijn. Die zoals dingen wel zijn. Weet je, in 1 Korinther 13, dat is interessant wat de Bijbel zegt, dat lijf dat een ganse menge zin bereiken. Zo. Dat moet ik zie veilig te vergeven, dat even zijn. Ik word niet meer aan de heg brengen. Want het vlees zei, oh, maar nee, die wordt niet weggekomen met dit. Die wordt nog toelen voor dit. En dan is mij aan de vrouw zo dit, dat God met ons zo verhandelen. Dat God zei, want u hebt bekend als ik heb vergeven, dan wordt die rein al tegen ons schmieden. No, dat ga je. En kijk maar hier, want de Bijbel zegt, wie zullen wat hebben. En dat is in ons ben, wie mensen. Kijk, dat is een woord wat de Bijbel zegt, dat is ons vlees. En dat vlees, dat schaamft je in hem juist. Dat wil weg bijgeven. En dat is een ding in ons mensen ben, dat blijft door. Kijk maar, wil man klaarheid hebben, waarom we zo denken als we denken. Kijk maar, daar is de fehler. Kijk maar, we hebben allemaal gedacht, dat wordt schaffen, dat hebben ze statuiert. Maar de dag komt, waar de Jezus God is ons reden, dat zegt, het schaft niet meer. We moeten ons leven ändern. Want we willen God geweldig zijn. Dat God kan met ons leven schaffen. Dan moet ik mijn hand gegeven hebben. En besonders in de vergebung poort. Zo en Petrus hier vraagt dat Jezus, hoeveel maal zal ik hem vergeven? 7 maal? Dan zegt Jezus 70 maal 7. En weet je wat ze zeggen? Ik moet houden. Ik kan niet houden, niet maal. Weet je wat meer is dat ik lees me met no. En gedanken wat ik hier vind, dat is interessant. Wat is het zijn dat wat actually zin is. Ik wil de iets uitlezen wat is man hier geschreven. En hij zegt, wat is vergebung? Vergebung is een moedwillig, vrijwillig proces, waar de mens wat schulden gekregen heeft, ja, heeft mij wat gedaan, die merkt een änderung met de gevoel en de instelling, jeen dat wat andere passiert is. Die laat los van negatieve gevoelens, dat mijn 3 tools, zijn dat gedanken. En hij zegt, met immer meer kracht, dat ik kan de mens voor hem zo wat je doen heeft, goed denken. En dat lijkt als vergebung. Dat is met alle dus eenvoudig uitgelegd. Maar kijk maar, ik zei dat een mens ontvangt een änderung van hart te krijgen, wat ik den mens wil vergeven. En wat je meestal moet klaar, want mens niet het hart ändern, dan ändert de mens gewoon. Dat moet van hart komen. Want ik wil vergeven, dat moet van mijn hart komen. Jezus zegt sogar, ik zal mijn broeder van hart vergeven. En kijk maar, wat je, of we aan dat denken dan, kijk ik eerst al zeggen, dat is gewoon geen leichte ding. Ik wil ook eens dat geven. Dat zijn manchmal dingen wat we beleefd hebben, met weer, met werken, dat is gewoon zo leicht los te laten. Maar kijk maar, wanneer we ons onder God zien dingen talen, dan zijn we schuldig te horen wat God dan zijn. Dan is het gewoon vrijwillig wanneer een feilen is. Dat zei, God zegt, dood en vergeven, wanneer ik die zal vergeven. En dat is mij klaar geworden. Okay? Ik heb zeer veel geleerd daar. Ik ben de Bijbel daar gewoon en de vers ving wat je non-posten deed, niet zo. So in Matthäus 18, vers 21, dan zegt Petrus, kwam naar Jezus en zei, Herr, hoeveel maal zal ik mijn broeder vergeven? 7 maal? En Jezus zegt, ik zei, die is dit.
Nicht bei 7 Mal, aber 70 mal 7 Mal. En dat heeft zich aan het best zeggen dat is zo. Ik zei, kijk maar hier. En dan zei ik even, juist nog een geschicht hier uit. Wat hij hier weer brengt. En de geschicht zegt is dat een koninkrijk, een koning wil zijn rekeningsmotraag stellen. En dan zegt hij, dan vangt hij aan derg te rekenen zo weer. En dan vindt hij een knaag, die is hem 10.000 talenten schuldig. Okay? Dat kijkt me dat mal naar. Dat heeft in de jaar zo, maar kijkt het onderweg naar. Dat zegt, een talent moest een mens ongeveer 16 jaar verschaffen. Nu dat mal 10.000 mal. 160.000 jaar was die schaffen voor dat geld. Jet niet. We hebben 70 jaar in levenstijd. Wat wordt het jij moet schaffen? En weet je wat, deze andere vriend, wat deze man schuldig is, en deze man is alles vergeven worden. Die is het woord zo niet begrepen yet, wat jij had, dat God kan die mens dat alles strikken. En nu kijk maar hier, deze mens hier, wat alles vergeven is, hij gaat eruit, en hij vindt zijn metbroeder, joh. En dan zegt hij tegen metbroeder, du toelst mij wat du mij schuldig bent. En deze andere man, die veld op kanaal is voor deze man, zegt hij, heb je geduld met mij, ik wil die dat betonen. Wat? En weet je wat, deze man pakt hem een holz aan, die vangt hem aan te warien. En deze man weer een denarius schuldig. Denarius dat we vielleicht vandaag schaffen. Okay? Dat we 15 dagen schaffen. Wir das Mensch dat richtig. Maar weet je wat, als deze man leven, dat hij zegt, no, ik vergeef die niet. En dat is voor die geschicht zegt is dit. Hij zegt is dit, wanneer ik niet voor mijn broeder van mijn hart vergeven, dan wordt God met mij krachten verholen staat. En dat is mij manchmal wichtig. Ja? Want ik kan dat denken, dan, hoe wichtig dat Vergebung is. So ik wil hier deze beelden een beetje doorkomen. Je moet met eeuwig om. Bloß als je danken. Ja? Kijk, maar hier eerst voor we gaan een persoon wat in zin leven dat. Die draait zich met deze dingen hier aan. Die dingen wat zo schwer zijn im leven. Ik geloof dat is wat we hier sehr met kämpfen doen. An Vergebung, wie kan ik vergeven, wie gaan betternis in ons leven. Dat zijn some van de wichtigste dingen wat een mens raufbrengt. Hier kan er veel meer erbij doen. Maar weet je wat, er zijn vaste zinnen, die vermehren zich zo bozig. Krijg met betternis, dat kan host nemen voor de nächste. Wo wir in Gott zijn uw en murder zijn. Kijk maar verschillende dingen hier. Weet je wat, God had nog rood hier. Dit is het Oude Testament hier en dit is die van hem Kreuz hier. Dat is je danken. Ja, kijk maar, en dit is het Kreuz hier. Hier hebben we God had rood voor ons. Die zijn in de wereld aankomen, dat ons traan met God. Dat meint, we hadden niemals die Gemeinschaft mit Gott, wat er soll sein. Aber wundervoll wir sonst Gott schaffen das. Und ich sage, guck mal, für die Welt, wir hat heil geplant, dass ein Tag, weißt du was, dass wir nach Zeit über das Ziel, dass ein Tag wird Jesus in das Erd kommen und er wird für alle Sünden betont. Rein alles wird betont sein. Aber was der Zeit da wir, gerade hier, wo die Menschen so eine schwere Lehren hatten, und weißt du, ich finde das hier so viel mal, krijg met zin, de Bibel zoveel van zin reden. Besonders König David. Ik lees einmal de Psalm even. Ja. In Psalm 51, daar kwam David bij de punt waar hij zegt, Herr, ik heb gezündigd. Kijk maar, ik kan niet gezündigd ween, ja. Ik kan niet gezündigd ween, wat papa mij deed. Ik heb gezündigd, zegt David. En weet je, ik lees de eerste 9 vers, waar David 7 zegt, ik heb mij verzündigd. Dat had niets meer te doen met dat vrouwmens, dat had niets te doen met andere mensen. Hij zegt, ik heb mij verzündigd. Hij nam de schuld op zich. En weet je, want dat is wat God wil hebben van ons. Dat is, we krijgen dat in het Oude Testament of in het Nieuwe Testament, hoe we dat bijstaan doen. Zo is dat met mij. Weet je, ik leef manchmal in onze wereld van ik weet van vele kerken, die predigen met mij een zin. Dat is een vreemd woord. Wie weet niet, kost je doen wat u was. En als het goed veel net, schaf met die dingen. Kijk maar, zin is een ding wat vele mensen van reden willen. Wie loten dat uit? Maar dat is het ding wat ons van God traan dan. Dat we God gemeenschap hebben met hem. En check wat zin dat hier. In dit Oude Testament, we vingen dat in Hiob en zo wieder. We vingen dat even van wie verder, Abraham, Isaac en Jacob. Check maar, wanneer ze een offer brengt, de offer zegt God zo stil. Hij wil de zin aan hold zetten. Ik gebruik het bijspel. Check maar, dat hier werd een priester gebracht. En dan werd hem de hals opgesneden, dat het bloed ruikt uit. En God zegt dat bloed. En wat je voor mij, dat hij zo stil, hij deed de zin hier. Ik naam dat hij put it on hold. Okay? Dat meint also, de straf op de zin wordt nog niet komen. Because God had nog helemaal gepland, de zin wordt eigenlijk alle betoeld zijn. Jede zin, van aanvang wel, tot eind wel, had God gepland dat Jezus voor de zin op zich neemt. Maar de dag komt hier zo dit. Kijk maar, de zin komt hier. En dit is voor Jezus al mijn zinnen nam. Dat is mij kraken en hoeveel we gaan gedaan, wat we gaan gedaan. God zegt, we hebben met een opnet hart en arm kämpft, en dat leidt, werkelijk,
Leid wat die leven wat hij gevierd heeft, God zegt in zijn woord, hij wordt ons vergeven. Al die dingen erboven. En weet je wat, en ik kan dat denken, de onderzicht van deze persoon, dat is een ganz ander mens daar. In Epheser 5 vinden we dat, waar het ons een begevenheid wie christen zijn, zoals een soldaat. En christen zijn een armee. Kijk, want dat is ons mij, want we kunnen dat niet verstaan, hoe we zijn van arme zender, tot we geen kind Gottes zijn, en dat kind Gottes is ganz recht in hem terecht aangaan. Die heeft het alle. Kijk, maar wil hij zeggen dat, want we worden ons zo aantrekken, jeselijk aantrekken, dus God ons zeggen dat, hij zegt, we worden niet vol. We worden staan blijven. Laat die vijanden komen. Laat die vijand handgeven wat hij wil. Maar even een kind Gottes hier in deze ziet, wat je een van de grootste dingen, waar de veel meer met kämpfen dat, weet je wat dat is krijgt, dat is Vergebung. Dat is eigenlijk de vijand daar, die schild des Glaubens, die wordt al zo'n soort dingen, dat die niet worden am eerst wat aandoen. De Bijbel zegt dat. En kijk, want hier is het, waar hij aan Vergebung dan kämpft, dem wil ik niet vergeven, weet je wat hij mij gedaan heeft en zo wieder. En dit zei ik wil vergeven. Weet je wat, deze persoon hier, ik naam het zo dit, deze persoon, die is onder genade gekomen. Die is onder de genade. Dat meint, weet je wat, hij heeft namelijk ganz vrije wel, hij zei. Kijk maar, weet je wat, de Bibel geeft met is een Rijmersche soldaat, niet zo. Kijk, die gaan als kinderen God is de ganz vrije wel te vergeven en niet vergeven. Dat laat God in mijn leven. Ja? Dan kan ik zeggen, ik wil vergeven en ik zeg, no, die vergeef ik plus niet. En dit is die, ik kijk een soort mens wat een zin leven net, die heeft geen woord. Die raakt plus met wat zijn vlees om zijn net. Zijn vlees zegt, no, die kan ik niet vergeven, die wil ik niet vergeven. En dit is die hier is het kind God is, waar de yes, God is in deze persoon ben woont net in het hart, en die hart zegt, yes, ja, wie wil die mens, ik wil hem vergeven, want je veel niet voets door zijn. En ik wil laten een klein beetje dan aangaan, wat alle dingen niks zijn en vergebung. Wat je wie anders maken, wat aangebeeld, dan some dingen. En ik wil die dingen een klein beetje met jullie nog derg komen, dus de dingen klaarmaken. Wat is dat niet? Ja? Wat is vergebung? Wat deed het in ons leven? Wat schaft het in ons leven? Wat die dingen wat niet deed. Weet je, hier, deze geschichte vind ik immer zo interessant, in ieder geval. En dan hebben we hier in Mika, kapitel 6, vers 6, zegt es dit, met wat zal ik naar hem Herrn komen, mijn hand krijgen voor hem God, wie im Himmel is. Zal ik met hem komen met gebrande Opfer, zal ik met een jaarlinker als een tjalwa, zal hij, wordt de Herr zich vrijen met 10.000 zo'n schoopsbales, ja, oder 10.000 riefers van heil. Zal ik mijn eerste uur een kind geven voor mijn rebellische wokken? Hij vraagt je, wat kan ik God geven, dat ik kan vrij zijn van al deze dingen? En wat je, we vingen in het Oude Testament hier weer je brandende offer. Zo Mika vraagt je, wat kan ik geven, dat God mij vergeven dat? Wat kan ik aanstellen, dat God niet wat zijn rache op mij zijn? Kijk maar, wat ik iemand mijn is met de rache God is dit. Wanneer ik in zin leven, dan is de rache God is op mij. Okay? Wanneer ik hier zie, dan is de genade God is op mij. Wat de onderscheid is, kijk maar, dit mens, helemaal is een persoon die leeft moedwillig in zin. En dat leidt immer wieder weg van hem krijgt. Een mens wordt het aanneemt dat hem toch immer wieder weg in hem weg wat God van hem wil. Ik zei dat zijn weg in de hemel. Maar de rache God is echt op zo'n persoon. Ik geloof niemals niet dat een mens niet kan aanwengen, terugkomen. Die bussen doen, werkelijk bussen doen, dat het lijdt van harten. Waar de onderweg is ook, want een mens heeft immer wat aangeboden, maar hoe komt de mens dan schließlich? Weet je, ik weet nog van mij, het oude leven. Ik kan nog van vijfmaal zeer klein zijn waar God roepen deed, maar ik wil niet. Ik deed op plus kwaai. Mijn janker ook kwaai. Ik had me ergens voor hen gebeeld dat zin en leven jink maar schijn. Ik weet niet wat dat jink, maar ik kan me verstaan. So, ik had me aangebeeld dat jink schijn, waarom wil ik dat loslaten? In de jonge jaren, een jonge mens denkt ze, wanneer, ik wil je nog lang leven, wat je nog alles schaffen, niet zo? En zeg maar, nou moest ik maar doorkomen, dat we worden een dag gestorven, weet je wat? En dan vang je aan de Bijbel te lezen, veel dollar. Ik wil je afschuldig in de Bijbel, niet, maar weet je, dan kom ik bij de vers door, wat wil ik niet vergeven nou? Dan word ik gestorven in mijn zin, wat dan? Dan vang ik aan te denken, zo. En weet je, nou, ik zie God dank, dat hij me zo'n stadje danken geven deed, dat ik kon even dingen denken. En weet je, ik krijg hier in Mika, wat zal ik geven, dat ik kom in de zinnen moet bedenken, dat mijn zinnen moet weg zijn. Hij deed hier veel dingen opnamen hier, niet zo. En weet je, hij zegt dit hier, vers 8, en Mika zegt vers 8, hij zegt, hij heeft je al gezegd, o mens, hij zegt wat goed is. En wat verlangt de Herr God van die? Wat die gerechtigheid even is, die zal vriendelijkheid leven hebben, en die zal demütig met die God zijn. Kijk maar hier, demütig meint, ik daarop betaan, dat ik een zin zie, dat ik zie kartje kom. Ik heb me verschuldigd in God.
Demütig is het, ik zei dat moet God. Weet je, voor mij is het dat een mens moet aanzien dat, en die kamp, die heeft een hart wat leidt dat. Ik lees in 2 Korinther 7 de reden van 2 soorten leid dan. Ja? Dat wat de welt geven dat, dan zegt de Bijbel dat je het hem dood neemt. Dat is voor een mens dat eigenlijk wat leidt dat, wat je doen heeft. Am is het zo aan je grepen hebben dat, maar niet dat am dat leidt dat. Maar het zegt de leidt dan van God, want ik kom dat, weet je wat, dan heeft een mens werkelijk in zijn hart een weide. Weide zoveel, die wil die zin verloten en hier gaan. Zo'n mens wat dat beleven heeft, die gaat niet meer trainen dat oude leven. Hij ziet wat het je doen heeft. Dat is buiten wat God geven heeft. Dat is voor het leven anderen heeft. En ik vind in God zijn woord zoveel dingen erbij. Ik zo van ons wat anderen heeft. Dan is het door. Weet je, ik denk aan die geschichte van die verloren, die zin wat weggaat van zijn voeder. Daar heb ik mij mal even dit gedacht. Ik geloof, wie lijkt dan iedermaal dem tweede broeder, niet dem eerste wat terugkomt dan. Weet je wat, we kunnen ook al hier zijn. Ja, we hebben het aangenomen alles. Want is het mij schwer duidelijk, want een mens heeft zo'n grote zinnen begonnen. Ik zei grote, niet zo. We zo'n dingen gedaan door, en dat die wordt vergebung gaan, dat is ons manchmal niet duidelijk. En ik zei, dat is genoeg. Kijk maar, God zijn genoeg, die mijn zin vergeven. Wel kan ik mijn broeder dat dan niet gaan. Weet je, veel meer aan ons leven, wie vindt dat, wie gaan een zeer stelt het hart, wie willen gleich die mens dat overgeven, niet zo. Wie willen gleich dat zijn dat God die mens dat vergeeft heeft. Ik denk zo dit, want we dit ervoren hebben. Ja? We hebben onze zinnen hier bekend, we zijn in Christus gegaan, God heeft mij vergeven. En dus de Bijbel zegt, we waren täglich in zijn woorden aangegaan, we waren wijzer worden, we waren dingen kunnen brieven, dingen wat ons leven aankomen. We hebben de schild des Glaubens hier, wat ons weghouden net van al die slechte dingen. Ja, want allemaal die vindt ons proeven net. Ik geloof dat ze de velen dan helemaal verzoeken wat ons leven aankomt. Verzoeken, dat meint, waarom wordt hem vergeven? Want ik weet dat in Christus komt iemand op een punt waar hij als in een leven hem vergeven. Okay? Maar dat vlees zegt me helemaal, no, den wil ik gleich vergeven. Den traft dat gleich. Weet je wat mij mal een grote invloed merken dat we dit in Egyptenland, Egypte. Ik geloof je, 2 jaar had je de ISIS, ja, die zeg je het je raam niet zo. Die ISIS-groep hadden een basisval mensen vastgenomen. En die alle aangebracht. Ja, die hadden die allemaal gevraagd, best een Christ, want in Christ weer hadden ze de mensen aangebracht. En de deden wietsen daar. Die hadden zich de groep uit Egypten, dat namen ze Coptic Christians. Dat zijn een beetje de katholieke kerk. Maar die reizen in Libyen aan, toen schaffen die mannen, een beetje aan de Spanische en Noorden reizen, ja. Die veel geld. En weet je wat, die hadden 21 mannen door en die hadden een video opgenomen, ze die inhoptet hadden, ja. En weet je wat mij interessant vind, een van die mannen had zijn geloven afgezegd, ja. Ja, die zullen best wel eer God aanbeden en met alles leven blijven. So die hadden dus 21 jonge mannen en vielleicht zijn we bevrieden. Die hadden ze doodgemerkt, weet je wat, even deel komt wie dit. Een van de vrouwen, van de mannen wat dood waren, die vrouw ging aan tv, aan public, ja. En weet je wat zei dat? Op tv zei ze, ik vergeef die mannen wat mijn man had doodgemerkt. Ik vergeef die van harten. En dat maakt mij een indruk. Vergeven, de mens wat die liefste persoon die leven heeft doodgemerkt, die best veilig te gaan te laten. En dat geeft mij een beeld, wat meint dat? Vergebung. Kijk maar, wie denkt mij wel voor kleine dingen, dat kan ik gelijk vergeven, maar wanneer er grote dingen passeren. Zijn dat dingen? Weet je wat, nou vangt het aan te proeven, hoe is mijn hart? Wil ik toch gaan wat doen wat God wil gaan, of wil ik waar mijn ene weg gaan? Kijk maar, vergebung. En ik weet dat iedereen van ons heeft dat geproefd en vergeven, de nächste naar de goud te houden. En weet je wat, ik geloof iedereen met dit, want we hebben ook de goud gehouden, maar je danken, ik kom nog maar terug, niet zo. Dan zegt de vriend, hey, denkt hij nog wat hij deed te die? Nou, Johannes denkt dat. Maar weet je wat hij wil? Hij wil, wie zal dal worden, wie zal er verdrietig worden. Zo even hier, ons niet leven, wat we hebben hier, kan ik zijn, dat de vriend wel, dan hebben we dat oude dingen, ja, dingen wat ik hier vergeefd heb gekregen, of de vergebung gegeven, alles in Christus gebracht. Maar dan komt de vriend wel op, dan zegt hij, weet je wat, die mens, dem hast du niet zo vergeven. Daar geloof je was nog wel dit nu denken, niet zo, wat hij gedaan heeft. En weet je wat, wanneer je gedanken doen aanlaten dan heeft het schwierigheden in ons leven. Heeft ons ook mal werkelijk geproefd. We hebben een mens van harten vergeven, maar manchmal dan komen ze gedanken aan, hey, die oude dingen gaan maar even delen, niet zo. En ik geloof, je wil alle jaar zijn, dat is manchmal een proefstukje was. Weet je wat, we zijn kwart vreemd eruit, man. Dat is toch schoft dan. Dat is kwart plus de vriend wordt het daar, waar even ons in het vlees schoft is dat. Ik geloof, vergebung kan je gegeven zijn, maar die krijgt dan niet helemaal voor het even, niet zo.
Ik kan me moet je mooi beleid, waar ik schaffen dan niet zo. Kijk, maar manchmal als du denkt wat er passeren gaat, ik vergelijk dat manchmal met telen, ja, wat zo'n cementklaas, wat ze manchmal broken doen, zum Hiezerbüren en zo wieder. Kijk, maar van Brussel een ding passiert als jeder werk, weet je wat, 52 werk dat jaar, en taal dat al 10 jaar trouble zijn je was, weet je. En dan kan ik wat verstellen, wat van de grote dingen dat leven al zijn. Ik zeg, die woont is helemaal zeer dik, zeer hoog. En weet je wat, dit zijn helemaal in mensen leven baan. En dat heeft te doen, krijg maar die dingen niet doorgereden. Maar veel meer heeft te doen, dat is wat passiert. En wie dat zo waar, waar ik kan die mensen dat niet loslaten. En dan moet ik dat leggen. Dat is niet best een eigen baan. Dat is ook in veel verschillende steden. Dat kan ook in de kerk zijn, dat kan in een familie zijn. Maar ik wens, wie kunnen ze dit denken? Ik kan een paar gedanken hier. We hebben klaar gaan, wie gaan vergeeft. Laat het niet los. Kijk maar, wat ik manchmal merken, veel meer mensen in leven als dit. Kijk maar, ik gebruik dit bijspel. Kijk maar, wat geloof ik ervan? Okay? What do I believe? Right? Kijk maar, wat geloof ik van vergebung? Heeft God mij vergeeft? Wat is God zijn wel voor mij in mijn leven? Okay? Wel, God had ik zal dem nächsten vergeven. Dat heeft zoveel meer te doen. Wat geloof ik? Als doen. Weet je, ik denk wat mij moet klar worden, als krijg van deze vers, wo Jezus zei dat, wanneer du das nicht dein Bruder von Horten vergeven, dan wordt die ook niet vergeven. En die gedanken, kijk maar, en dat wil ik van mijn hart geloven, ik wil dem nächsten van Horten vergeven. Niet plus op een half, niet dat ding wat aan de heg brengt. Maar weet je wat hier passiert net als, wanneer ik dat van Horten geloven doe, kijk maar hier, dan vang ik aan met mijn gedanken te schaffen. Kijk maar, mijn vaartlijf. Kijk maar, zo wichtig, wo we zijn mijn gedanken. Dat is wat ik al van reden deed, want dat twaalf hoe de vriend ons waren wel verzekeren, dan brengt al het oude schund waar hij deel. So, al dat garbage wat we gaan al verzacht. Weet je, hier merken we manchmal ik wil niet een fehler naam, maar een kart komen het. We geloven manchmal dat dit, wanneer we vergeeft hebben, zo ik maar aan dingen denken. En dat schafft we niet zo staan. Weet je, wanneer een mens is, daar is zeer zware dingen, daar gewoon schwierigheden, daar gewoon. Dat is meestal wanneer een brandijzer is opgehouden, dat brandt dan aan. Weet je, die dingen, ik heb je gewoon voet, dat is dus alle wagen, is alles goed. Ik kom hier een bijspel geven, wanneer ik aan vergebung denk en aan het hart. Wanneer het hart al zoveel weiter beleefd heeft, dat kan zijn van, en ik wil ook niemand geloven, dus moet dit zijn, dat ik geloof, dus bij thuis, of met mama en papa en dingen passeren, nou, dat kan in de eigen passeren, dat kan manke jugend passeren, dat kan in schuldjaren passiert zijn, die zo verschillende steden. Maar weet je wat, er vangt dan op te zamelen hier, because weet je, deze dingen, wanneer ik aan denken, aan vergeten, weet je wat, we vergeten gewoon. Weet je wat, je passeert net helemaal als, want ik denk, is al waag, dat heb ik betaald, dat is waag. Maar dan komt de vriend weer op en dan zegt hij, hey, denk die dort en dort nou, weet je nog wat papa zei, denk die wat de onkel te die deed, weet je wat, dan redt die wunden wat op, dan vangt hij aan te blijden en zoveel meer mensen die wat daar. Die wordt verdrietig, dan vangt hij betternis aan te arbeiden, because wanneer je veel weiter deed, dan blijf je van de weiter weg. Weet je, veel meer betternis en aan vergebung, dat is dit, want mensen ons van eenmaal eeuwig gerest hebben, ja, met een pitch. Jedes Mal ik aan dat denken, dat me zo wij, en wat ons nog eenmaal eeuwig gepitcht, niet zo, wel wie we worden van het weg blijven, wie willen van dat ding vergeten. Maar weet je, de ding is hier, we kunnen niet vergeten. God heeft ons een wondervolle verstand gemaakt, we vergeten gewoon, dat blijft door. Wat ik zei, vergebung dat, dus ik de non checken, check maar, wanneer ik aan vergebung denken, ik zei het dit, wanneer ik kan een mens van harten vergeven, dus God mij zei dat, van harten vergeven loslaten, wat God dan dat, check maar, hij vangt aan deze wunden te heilen. Wat hier passiert dat, want God heeft zijn heilung hineingeschat, ja, daar ik leef, en weet je wat hier is, dat we verstaan kunnen, dat God ons leven heeft, en hij heeft ons vergeeft, wie vergeven dem nächsten dort, dan vangt heilung aan. Wat hier nu dat, als de nächste Mal ik aan dat denken doe, dan deed me dat niet wij. Ik wil wel zijn, niet gevielen, ja, van was moet, maar het deed me niet meer zo wij. Weet je wat, wanneer mensen aan vergebung leven dat, dan brukt het kleinste ding zijn, rieten de wunden waren op, en dan vangen we aan de dingen te denken, because het deed zo wij. Maar wanneer God je zien een heilende lijf hinein schaden dat, kijk maar hier, wanneer dat lijf je schijnbaar hinein komt dat, dan vangt aan, de Bibel zegt, dat valt op, niet zo? Wat eenmaal kan eeuwig schelen, maar het eerste stootje, wat we aanwoorden dan, want we eerst de heilung gevangen hebben, ons hoort, weet je wat, dat vangt je aan te gaan, en vangt ons een werkelijk schijn aan te gaan. Nächste Mal ik aan dat ding denken, dat dat niet waar ze aan rieten, dat niet de wunden waren oprieten, because ik heb van harten vergeeft. Wat hier moet passeren nu nächste hier, kijk maar, ik moet met mijn gedanken schaffen. Kijk maar wat hier passeren net. Wat onze gedanken doen is, wanneer ik die persoon nog eenmaal zijn doe,
dat kan kraak zijn wat mij gedaan heeft. Even manchmal, mensen krijg feilen wordt door hier. Maar ik wat mijn gedanken zijn. Nou, ik zei, ik wil me niet meer aan die dingen te denken. Die mens heb ik vergeven, die heb ik losgelaten. Nu schaffe ik de man. Ik geloof eenmaal een mens die manchmal is dit jeder stunde met schaffen, because hij vindt de proef te zijn. Maar de mij wieder klar gaan. Nee, ik heb vergeven, God heeft mij vergeven. Ik doe dat niet. Dan vangen we aan, dan komt het bij die feelings hier, ja. Emotions waar we het namen. Okay? Kijk maar, dan is het bij mijn emotions hier, en dat is dicht bij mijn hart. Kijk maar wat hier passiert net. De dingen wat hier passiert zijn met mijn gedanken. Nu kijk maar hier, nu vangt me aan schijn te gaan, because nu schaf ik raak met een ding. Kijk maar, nu komen die gedanken aan. Ik zei, no teufel, go die wieder. Wo de Bibel zegt, widersteht dem teufel. So ik zei, teufel, no, dit helpt die niet. Die mens, ik had hem vergeven, ik had hem losgelaten, ik wens hem er goede dingen van nu aan. En weet je wat, ben eenmaal veel wie goud over de dingen. Maar je het schijn, because nu heb ik reich met een ding verhandeld. En weet je, dan komen die woorden over die. We noemen op Engels is het actions. Kijk, onze actions bewijzen dat. Nu, wanneer die mens over die komt, ik zei hem, ik wil hem gleich uit dem stich gaan. Nu zie ik hem goud. Dat meint ik moet reinvoets met hem jeder dag aanvoeten en goud zijn. Dat meint ik staat. Maar dat meint zoveel, ik laat niet slechte gedanken hinein. Wanneer ik allemaal treffen, ik kan hem nach goud begrijpen, ik zie vernünftig de persoon. En ik geloof, met zo dit met dingen schaffen, met vergebung geven. Kijk maar hier, dat is ons hart goud. Dat arbeid daar. En de meer ik dat doe, de klare haak dat, de meer kan ik met die mensen te doen hebben. Maar vielleicht met de jaren kan ik veel meer te doen hebben. Vielleicht niet voets, want die vielen hier, die zijn manchmal ganz rijfgeschiet durch de weide. Maar kijk maar, hoe lang passiert hier? Dat meint, wanneer ik de nächste Mal aan denken doe, mij dat het niet meer in oor abstehen. Kijk maar, die emotions, die schaffen nu reich. Nu bijzet me dat niet meer. Nu krijg ik een lijf voor die mens. Kijk, ik had het, ja, ik heb mij allemaal op deze klas gezegd. Kijk maar, wanneer we een mens zijn dan wat in weide is, een zin leven dat. Niet een vrouw voor mij, wat ons brieven kan. Kijk maar, bijzet me dat over die mens, of jammert me over die mens. En ik geloof dat dit. Kijk maar, wanneer we gaan van harten vergeeft, wanneer ik mijn vriend zijn dan, nu ooit me dat gleich maar. Nu heb ik een lijf voor hem. Kijk maar, verstoor me dat? Ik geloof gleich voets hem allemaal aanvoeten gaan. Dat schaft je steeds te gaan. Maar ik wil me niet weeren, ik wil niet wegdraaien van hem. Ik zie die persoon goed. En waarom is because, kijk maar, wanneer ik aan denk, wil je duldig, wil je genedig God is met mij was. Dan denk ik mij zo, man, ik geloof mijn broeder heeft plus weinig aan mij doen. Because God heeft me wel vergeven. En ik wel. Kijk maar, en de Bijbel zegt, we zullen een heel het leven hebben, we zullen Christus ähneln. We zullen meer als Jezus zijn. En weet je, wanneer ik aan denk, wat Jezus deed aan kruis, de mensen, die mannen wat aan kruisnellen deden. Ik dacht maar, denk er maar aan. Jezus zei, voordat vergeef die. Je weet niet wat ze doen. En kijk maar, weet je wat mij moet klaar worden als dit? Veel die mensen wat ze wij doen. Ik naam het als dit, mensen wat wij doen handen en wat die worden andere mensen wij doen. Okay? Op Engels zeggen we, hurting people hurt people. Because weet je wat, de oorlog komt over die doen andere mensen wij. Veel doen ze zich even zelfs wij. Ik geloof, je kan alles in een persoon, manchmal. Jongens niet zo leicht, maar mij alles, die schneiden zich zelfs met massen, met reizers, met ergens wat. Because die zijn, de weide hier in de arms, in de huid en in de körper, dat is lang niet zo wij als de weide wat hier im hart is. En kijk maar, wanneer zo'n mensen een weide hebben, die wordt het uitloten. Okay? So we hebben dat ook verstaan. Vielleicht heeft die mensen mij ook weide doen, because they leeft in weide. En ik zei dit, kijk maar, wanneer ik dat geloven doe, God heeft die mens krachts veel meer leven als mij, dan draai ik mijn gedanken ook doorgaan, dat God heeft die mens ook leven. En ik wil, Jezus laten durch mij schaffen, die leven geven, nem nächste. Hier heb ik een paar gedanken, hier, we moeten ons hart uitmerken. Kijk maar, in Sprüche, 4 vers 23, sagt, we zullen ons hart met alle zekerheid houden. Diligence, dat meint, ik doe oppassen voor mijn hart. Dat meint zoveel, ik pas op waar mijn gedanken en mijn vielen gaan doen. Ik zie opmerksam te die dingen. Kijk, ik heb me klaar gemaakt, die mens heb ik vergeven, ik heb lief voor die persoon. Ik wil niet laten antwoorden, ik zie waar veel te wiet gegaan en dingen opgedacht van die mensen. Of vielleicht ramgereed, wat immer. Hier zegt de Bijbel, we zullen ons hart met alle zekerheid houden. Hij zegt, van waaruit komt de dingen van het leven. Okay? Issues of life. Wat Jezus zei in het Nieuw Testament, hij zegt, wat die hart vol van is, dat wordt over de lippen komen. Dat meint, die wordt tot leven. Wat ik hier denken, dat is, wanneer ik eerst aanvang te denken, mijn vielen schaffen ze tot, nou waar mijn woorden uitwijzen, wat mijn hart baan is. Okay? So, als mijn hart vergebung voor die mens, wat mij wat gedaan heeft.
En ik leef dus dit, ik leef weet neef, wie aan alle mensen wat aan zijn, wat je doen. Kijk maar, terwijl ik niet schon twijfelen. Maar mijn vrouw echt zo dit, kijk maar, wie aan het zien Gottes naam, zie ik waarlijk die persoon te vergeven van ganzen harten, die hem los te laten. En hart mal hier, dat heeft echt met je feeling te doen, heeft met een waardigheid te doen, zoals Jezus aanstaat, waarlijk ook doen. En kijk maar, Lothar komt veel die je feeling even in, zo. Kijk maar, wij waren zielen denken houden. Wij was niet aan je denken waar het weglenken van dit. Ik zo leeg, weet je wat, er zijn mensen aan het leven, die worden ons afroden ervan, die vindt wel het niet gaan, ons ene vlees wel het niet gaan. Wij hebben hem zielen denken houden. Wij hebben er kloor gaan. Kijk maar, in Römer 6, vers 16 en 18, daar zegt en weer, ik zie een geloof te de zin, en ik zie een geloof te de gerechtigheid, een kind Gottes. Ja. Kijk maar, ik zie je gehoorzaam te wat God mij zijn. Hij zegt, wij hebben vergeven, wij hebben den mens loslaten. Kijk maar, wanneer ik wel je gehoorzaam zijn, dan is er een vrede in mijn leven. Kijk, iedereen wie willen ook denken, wie willen bijspelen dit. Waarom we het zelf zijn, ik wil niemand zwaar te reden, krijgen en wat er passiert. Kijk, want dat je dan kan leggen aankomen, wanneer we aan denken dan, van die persoon wat ons heeft wat je doen. Maar kijk maar, rein voet zeggen, no, kijk maar hier, dem heb ik vergeven, dem heb ik losgelaten, ik wil mijn emotions aan je opzeg gaan, dat ik niet meer een scheiding merken doe. Kijk, is nog enige gedanken, wat ik eerst al een beetje van reden deed. De mensen wat andere mensen wij doen, hebben iedereen te doen, dat is aan zelfs daar veel wij doen daar gewoon. Kijk, we hebben nog wel, ik zei maar, help ons maar, de nächste persoon die er show gaan. Weet je wat ik meen? Maar er show aanstoppen, wat hebben die beleefd, wat hebben die gezien? Wat wordt wie zijn, wanneer wie datzelfde ding beleefd hadden, dat die mensen wat mij zo weit deed? Wat ik anders doen? Maar kijk maar, nu hebben we een andere gelegenheid, nu hebben we die gelegenheid te vergeven. Ik geloof de oude, ik zei, aan de oude natuur, die wordt helemaal dingen opbrengen. So, en wat ik maak nou helemaal, dat we dan manchmal wat uiterlijk zingen, we hebben gezegd, we worden die mensen vergeven, maar helemaal wat eindelijk passiert net, we vangen aan zelfs te vertalen. Dat zeg ik zo, dat die mensen, want ik denk wat er was zijn, dan wil ik dem wel de mening zijn. Kijk, want helemaal komt dat wat er even deel. En krijg door, maar we zijn, no, dat weet we niet wat ze dit doen. Nu hebben we anders geleerd, we hebben die genoeg gevangen, nu wil ik doen wat God wil hebben. Even de apostel Paulus, ik denk manchmal, dat wat hij hier zei in Römer 7, hij zegt, hij zegt, ik doe de dingen wat ik niet zal, de dingen wat ik zal, die doe ik. Kijk maar, al dat dingen, even hij had leuk gaan met die dingen. Want ik kan denken dan, je vangt aan je smeten en door lijden van niets, hoeveel meer kan er in de betere zin zien wat aan je komt, niet zo? Maar weet je wat ik ganz klar, wat Paulus schreven heeft, wat ik eruit neem dan, hij heeft de mensen vergeeft. Die heeft de losgelaten. Hij heeft niet beter gevoel over die mensen gehad. Even wanneer hij het niet allemaal verstaan kan, wat in zijn leven passiert is, dat hij waarlijk dat los te laten. En ik vind nog niet dat Paulus als een betere man geworden, dat hij niet kon vergeven, niet dingen loslaten. En ik zei, want hij kon zeggen today, weet je, wat mij zo interessant is, dat weet van wat Paulus zegt, dat is ik doe. Dat is mij interessant geweest, wat de Paulus dat wilde te zeggen. Hij zegt, dat is ik doe. Kijk maar, en ik denk manchmal zo dit, want wie willen als ouderen besonders, kijk maar, want onze kinderen worden dat kraken nu doen in ons leven, wat we doen. Worden die Jezus vinden? Worden die dem nächsten vergeven? Worden die de betternis gaan laten gaan, dat betalen anders doen? Wanneer ze ons ouderen van voorbeeld houden? Ik wens die kan. Kijk maar, wie zullen het voorbeeld zijn? Krijgt is Jezus ons voorbeeld weer, waar we ook. En weet je, ik denk manchmal zo dit, we kunnen staan blijven, in Efeziërs 6, 10, 18, heb ik hier een beeld van zo'n soldaatje gemalt, niet zo. En wanneer ik die vers daar gelezen heb, dat is mij ganz klaar, dat kind God is wat hier aanhouden, die wordt staan blijven. Die wordt staan blijven. Dat is kraken en wat er nog komt. Mij zei, ik denk manchmal zo dit, bij de eerste, ik geloof die kennen onze gedanken niet lezen, als wat zijn wat we de baan hebben, dus dat we dat niet zo. Maar ik geloof die kennen veel gedanken en dan planten. Daar gaan ze uwen, daar dingen wat ik hier heb, zo weer. Kijk, maar dan moet we ook oppassen voor die dingen. Kijk, maar de Bijbel zegt zeer klaar, we zullen voor ons God oppassen. Ons God, ik moet het allemaal hier zitten, niet zo, dat is ons scherp, maar really, kijk maar voor ons God really is. Dat is onze gedanken leven, niet zo. Waar ik schaffen, waar ik dingen checken, en waar ik zie mijn karakter, ja, mijn verstand. Maar in de Bijbel nou, dat is ons God. En hij zegt, we zullen oppassen voor die dingen. Kijk maar, wat dat ik vind en dan plan. Dat is waarom we wakker willen zijn, opmerkzaam zijn. En wat kan we dat doen? Ik geloof dat kijk maar, wie bekend zijn met God zijn woord, täglich te ben lezen. Manchmal moet we stundenwees te lezen. Wat ik zeer veel motor spreken doe, kijk maar, dat de Bibelvers uitwendig leren. Dat veel als je kan. Ik maak dat manchmal, wanneer mensen niet krijgen woord voor woord dat lezen kan, of uitzien kan,
waar ik de aanhalte ben had. Dat is mij wichtig om hoort. Ik had het een ingeplant. En wie vindt dat in het Oude Testament te zeggen, wie God is in woord, werkelijk worden aan het ben gaan, dan wordt God, waar we, dat is een weer, dat we niet brokken zingen. Kijk, in Römer 12, vers 2 zegt es dit. Hij zegt es dit, je zal niet, op Engels zegt het conform to the world. Okay? Wat het meint dat is dat, je kan dan vroeger nog maar koeken bakken, dan die andere een cookie cutter, ja, die snit die beste shapes uit, models uit, niet zo. Wat ik heb verstaan, hij zegt, laat de wereld die niet in een model aantrekken. Okay? Hij zegt, we zullen boven dat denken. De wereld zegt zoals dit, ik moet denken aan het oude leven hier. De wereld zegt, den broekstuk euch vergeven, tool hem tree. Daarom tree tool. Want die wat je doen heeft, geven hem wel tree. Daarom nog dat niet waar dat. Kijk maar, dat is de wereld die je danken. Ja, dat is het zin in leven. Kijk maar, hij zegt hier zit, je zal niet zoals de wereld zijn. Maar hij zegt, je zal buiten, kijk maar, transform dat meent. Ik gebruik het beeld van een warm en flat. Ik weet niet, zie nog maar beelden zijn, en vielleicht Celsius zijn. Wel een warm op een boom op je die melkje zich dan clean het naast als een witte ding hij vielleicht van boom zijn niet. Dat die het zo lang, weet je wat, mijn komt dan ganz neerflat over de heel. Best een smakkend ding wat God gemerkt heeft. Dat is wat dit woord hier meint. Kijk maar, van het oude in het niet nemen. Weet je wat, dat broekt tijd. Dat broekt tijd. De moment dat we aan Jezus aannemen, dat is door. Ja? Maar kijk maar, dat ik moet leren te vergeven. Dat is mijn ding waar ik met schaffen moet. Vielleicht met de tijd hebben met licht te doen, maar het eerste stootje van neertje is, dat alles er nog helemaal bij ben. Kijk maar, hij zegt hier, dat niet is de wereld, maar dat transformt. Kijk maar, hij zegt dat ons woord een niet wordt, dat je kan wezen wat God is, aangenomen en volkomen wel God is. En wat is de wel God is? Ik had het deze 4 weken bij de arbeid door, reden we een stootje van, ik vroeg een zaak klaar, kan wie God zijn wel weten? En weet je wat je weet kan? En weet je wat een ding wat God wil van ons, is dat we wel vergeven. Dingen loslaten. Dat is God zijn wel van ons. Wat in ons leven liggen, dat is, zie ik waarlijk hem dat doen. Zie ik waarlijk hem dat doen voor hem. Ik wil een paar danken waar ik met jullie metdelen hier. Dus, je zal me recht verstaan. Ik reed krijg zo goed te mij en al deze dingen. Niet plus te jullie, ja. Ik reed te mij van deze dingen. Kijk maar, wat zijn dingen in ons leven? Vielleicht heb ik niet recht verstaan. Ik denk dat ik hier opgetekend als vergebung meint dat ik moet vergeten. Ja, schroef kwijt. Okay. Kijk maar, wie denkt mij wel zo, want du hast dat ding, wat je doen, dan wordt die dag niemand wat opbrengen. Ik geloof dat ook. Maar weet je wat ik zijn dat beleid is dit? Kijk maar, wanneer morgen heeft zien vroeg, zo wat je doen, laat het met ei bereiken, met Amazon. Kijk maar, ik naam dat ze dit, want du bezorgt pas en dat, die hast vergebung gekregen van haar. Kijk maar, alle mensen moeten morgen wat, ik geef een bijspel, dat je moet een uur checken, dat je te hang neemt en morgen vrouw die vroeg. Ik weet dat denk ik, heb je vergeven, dat is hingen aan, maar doe ik ergens wat nu, wat die twijfelig maakt. Doe ik ergens wat die nog helemaal weet en die niet naar weten is. Ik zei, dat is goed dat oude napbrengen. Die vergebung is gegeven. Maar ik denk, vangst u heel lang voor die dingen. Ik heb vergeven, maar die gedanken komen maar even deel, niet zo? En ik zei, man, dat dan. Vraag je nou allemaal wat ze moeten. Als er ergens wat die twijfelig maakt, zie ik op den weg dat ik die zaken dat geven dan mijn leven. Kijk nog een ding hier. Ik laat de memories te zijn, niet zo. Wat ik niet ganz vergeten kan, ik zei, ik wil me, dat God zijn genoeg, wat hij me geeft, ik wil me de mensen te vergeven, ik wil dat ding loslaten. Kijk maar, vergebung meint goed dat we zijn dat schuld wat hij ons gedaan heeft. Dat is goed. Wat ik hier doe, wat ik hier opgetekend heb, existeert, dat ik ga een toevertrouwen aan God, dat God wordt rechten, ik bruk dat goed doen. Ik ga hem losgelaten. Dat is mij weer het van. Kijk maar, een ding wat ik hier heb, dat we, wanneer vergebung gaan je krijgen, meint ik met vrienden zijn unbedingt met hem. Ik heb hier met je van, moet ik iedere dag met die persoon top zijn, en goed zijn, antwoord. Nou, dat meint dat goed. Maar weet je wat ik meint hier is, we zijn de geboten zijn, we zijn vriendelijk zijn, liefdevol zijn, vergeven. Maar het zegt nog niet, ik moet hem zijn vriend zijn. Wat ik meint dat is, ik doe niet slechte gedanken over hem vieren. En ik zie hem goed, want ik hem zijn dat, ik word hem niet uit hem stich komen. Ik verstoor het te staan. En die gedanken die blijven. Ik geloof dat is tijd waar we nog veel kunnen gaan. Ik wil zijn ouderen. Vielleicht zul je mal, ik wil vrouwen, zul je mal brieven. Als er een steed waar je wel van die dingen moet vertellen, vrouw. Als er mal dingen passiert. Okay? Ik wil uitzingen tegen ouderen. Mannen tegen vrouwen, vrouwen tegen mannen. Ik wil als er mal een steed waar veel mal werkelijk mal doel te zijn, vrouwen. Die dingen wat ik gedaan heb, kost me die dingen vergeven. En ik wil dat is van ons krijg zo wichtig, want ons vrouwen doen. Zo. Dat ik wel eens die zijn, ik wil van harten vergeven. Ik wil die zaken niemand mij aan de heg brengen.